124 jaar geleden begon Pieter Jacob Zwart zijn eigen bouwbedrijf. En toen kon de administratie nog in het sigaren dwaaien. Dat is tegenwoordig wel los. Nou, wij zijn sterk in verbouw en renovatie. Dat is eerst een stukje nijbouw door ik, nijbouw van wenningen, nijbouw van de kantoren, nijbouw van de utiliteitsbouwwerken. Maar voornamelijk in verbouw en renovatie voor de particulier, maar ook voor de grote woningbouwverenigingen. En we hadden nog een tak, dat is restauratie. Daar ben we gecertificeerd voor en daar maken we als een van de weinigen kerken, toren, monumentale gebouwen restaureren. En dat al 124 jaar. Daarom was het bouwbedrijf Zwart tijdens die dag in het centje zetten. Ja, zo weer het hofleverancier bouwbedrijf Zwart. En dan ben je tegen grutskoop, want het bedrijf wordt 124 jaar besteed in deze gemeente. Maar zoveel mooie meewerkers, ja, hoe kan het mooier? En dat dan zo'n corona het werk komt, dat past dit bouwbedrijf heel goed. Al met al ben je een maal voor directie, maar echt deze mensen die het bedrijf dragen als personeel, ambassadeurs van de bouwsector en van deze mooie streek van Friesland. En daar kun je iemand het park en de gemeente hier Borgermasten en Grutskop wijzen. En het is mij een grote eer. Het zijn majesteit de koning haar gehad om Jimme het predicaat hofleverancier te ontvangen. Van harte welkom. Dat de koning besluit het predicaat hofleverancier te Oelanje. Dat is tamelijk uniek. En voor deze gemeente al Hielendal had ik wel begrepen van de Borgermaster. Dat is de eerste keer. Dus ja, het is mooi dat een bedrijf wat vitaal is. We hebben meer dan 50 mensen werken. Meer dan 125 jaar oud. Dat die het predicaat hofleverancier krijgen. En daar past een groot compliment bij. Hoe groot kwam je daarop wijzen? Nou, daar ben we natuurlijk hartstikke groot op. Dat is letterlijk en figuurlijk de kroon op ons werk. Mijn vrouw is de vierde generatie Zwart in het bedrijf. Daar ben we als familie, maar ik als werknemers, collega's hartstikke groot op. En mijn schoonheid en zijn broer, ze leven beide gelukkig. Maar we zijn enorm groot dat we dit heugelijke feit vieren. En dat is letterlijk en figuurlijk de kroon op ons werk.